En de competitie in het betellen voetbal begint dit weekend. Maar Heerenveen die verkeep het nog gauw een speler. Het gaat om onvaller Dennis Johnson. Die gaat naar Ajax. En dat dus 2 dagen voor de noordelijke derby in en tjen FC Grains. In het Abel Enstra stadion stiet verslagjouwer Roelof de Vries. Ja, Roelof, hoe opmerkelijk is deze transfer? Ja, absoluut opmerkelijk. Met name omdat Dennis Johnson nog geen minuut in de Eredivisie van Sportclub Heerenveen speelt. En eerlijk zijn, als je mij vraagt neem één naam West echt naar Utrecht dit seizoen bij Heerenveen, dan wie wat mij betreft wel Dennis Johnson. Maar die gaat dus naar Ajax. En hoe opmerkelijk het dan is, dat praten we even met de technisch directeur van de Sportclub Heerenveen, Gerry Hamstra. Ja, hoe opmerkelijk vies je eigenlijk deze stap van Dennis Johnson naar Ajax? Ja, goed, het speelt natuurlijk de laatste weken, dus in dat opzicht is het niet zo onmerkelijk, maar wel met mixed feelings. Hè. Dus laten we wel zijn dat, heel terecht wat je zegt, we waren allemaal heel nieuwsgierig van hoe hij het zou doen. Ja. Een jeugdspeler die op het eerste elftal komt, weer een eigen jongen. En daar zijn we goed in met z'n allen. We hebben gewoon een goede opleiding. Niet alleen Jerry, maar nu Dennis. Mixed feelings. Hè. Dus aan de ene kant hoop je dat hij in je eigen eerste elftal, aan de andere kant komt op het laatste moment Ajax voorbij. En zeker in de laatste fase, waarin je zegt van ja, dan moet je een afweging maken. En dan komen ze met zo'n goed bedrag waarvan je zegt van nou, ja, dat mag je niet laten lopen. Nee, ik haal wel 2 miljoen neemt. Heb ik uit hele goede bron verneemt. Toen zei er zo al van, waar ben die goede bron dan? Want dat is volle heger. Je praat al voor mij, dat is wel mooi, hè? Dat hoef ik niet alles meer te zeggen. Nee, ik was wel heel verrast door jouw tweet, waar ik niet eens op social media zit. Die 2 miljoen klopt niet. Hè? Wij doen nooit inhoudelijke uitspraken of bedragen of contracten. Het is ietsje heger. Ik zeg volle, maar het is iets heger. Nou ja, je kunt doorvragen. We doen er nooit uitspraken over, maar die 2 miljoen klopt niet. Het is hoger. Ja. Oké. Nou is die transferperiode, die rint van zelfs nog even, onder mij in september zelfs. Ik voel je misschien wel, behalve wat boetenkansjes, je bent zo goed als kleer. Dennis Johnson volgeert. Zullen we dan nog verder Roensjen? Komt er een vervanger voor Dennis Johnson bij Gelieks? Nou, we hebben in eerste instantie, we wilden onze achterhoede zeg maar repareren. We hadden een nieuwe keeper nodig. We hadden 2 nieuwe vleugelverdedigers nodig en een centrale verdediger. Kijk, met Haan en Heu hadden we aan de voorkant al zeg maar ingekocht. Hè. Je had gewoon een nieuwe keeper nodig en we wisten bijna wel zeker dat Jerry weg zou gaan. Hè. Juist, naar Feyenoord. Ja, precies. Met Matzo hadden we een nieuwe rechtervleugelverdediger nodig. En aan de linkerkant hebben we Kik Peri en Lucas Woudenberg nu. En terwijl Kik ook nog in het centrum kan spelen. Dus in dat opzicht was dat heel duidelijk een doel om in de achterhoede dingen te doen. Middenveld redelijk voor elkaar, hebben nog wel een wens. Maar voorin hebben we aan de voorkant al ingekocht. Hè? Dus met Nemanja Michailovic en Marco Rojas wisten we al van, nou, daar anticiperen we op wat eventueel met Sam Lasso gaat gebeuren of met anderen. Sam is er nog steeds, Aber is er nog steeds, Marco hebben we daar, Nemanja hebben we daar. En Martin Ødegaard kan ook aan de buitenkant spelen. Dus op dit moment zijn we daar prima voorzien. Ja, dus mocht Larsson net voortgaan, dan zit je van de BW in principe is de selectie roem. Nou, selectie rond. Vraag me op 31 augustus om 12 uur weer s'nachts. En dat zal je ongetwijfeld doen. Goed. Sorry. Ja, je hebt hele goede bronnen, hoor ik. Laten we wel zijn dat als Sam weggaat, dat we voorin niet iets nieuws hoeven te halen op dit moment. Succes dit seizoen. Dankjewel. Dankjewel. Goed. Tegen dank Roelof de Vries daar vanuit het Abel Enstra stadion.